Het ongeluk wie om een uurtje 11 en zorgen voor een grote ravage op Aarschot. De brokstukken van de 4 auto's lezen verspreid door honderden meters. Vermoedelijk heeft een personenauto de achterzijde van een vrachtauto geraakt. Is daarna gaan scharen. En vervolgens zijn er aan de achterkant van die auto nog vier voertuigen bij het ongeval betrokken geraakt. Na de klap werd de eerste help verleend door de inzittende van een lijnbus die kreeg op dat stuit voorbij kwam. De bus werd gebruikt als eerste opvangplek voor de verwoenen. Naast het was slim verwoenen, rek nog eens zaalmeesken verwoenen. De ravages na het ongeluk wie zo groot dat het dik urenlang dicht was het. Toen wij hier ter plaatse kwamen was er inderdaad sprake van een zeer grote ravage. Het was erg moeilijk om goed zicht te krijgen wat er nu precies gebeurd was. Zowel auto's die betrokken waren bij het ongeval als voertuigen die erachterop gereden zijn, die stonden kriskras door elkaar. Voor de ging het weer mis op dit stuk dik. Op een Aarschot klapten op een 4 auto's op elkaar. Die is keer zonder verwoenen.